chacun de nous, que nous ne puissions pas seulement écouter ta parole, mais aussi le mettre en pratique. Parce que nous sommes là pour ça, Jésus. Nous avons ainsi prié. Amen. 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 Nous pouvons mettre. Je veux d'abord remercier le Seigneur Ik wil eerst de Heer bedanken pour le privilège, voor deze opportuniteit. parce que beaucoup sont morts aujourd'hui, Want vandaag zijn er velen gestorven. mais par sa grâce, par son amour, Maar door zijn genade en liefde il a permis à ce que nous puissions nous retrouver en ces lieux. heeft gemaakt dat wij hier konden samenkomen. Et je vais remercier mon mari En ik wil ook mijn man bedanken, pour l'accord, parce qu'il a accepté à ce que je puisse passer devant, want hij heeft zijn akkoord gegeven zodat ik hier van voor kon staan. sans oublier l'ange de l'église, le pasteur Guy, En zonder te vergeten de pasteur Guy, qui m'a encore une fois fait confiance. die mij vandaag nog eens vertrouwen heeft geschonken. Merci, homme de Dieu. Bedankt, man van God. J'aurais besoin de deux lecteurs. Ik heb graag twee mensen Je vais dire un lecteur nodig. en français. Eentje in Frans. Pendant qu'il lit, vous pouvez interpréter, parce que c'est la base du message en fait. En wanneer dat hij leest, ik wil dat er wordt vertaald. Het is eigenlijk de basis van het woord. Je vois, Frère John n'est pas là, je ne sais pas si quelqu'un... Ok. Nous pouvons prendre Ruth 1, chapitre 1, verset 1 à 22. We zullen Ruth 1 nemen, hoofdstuk 1, van 1 tot 22. Je lis la parole du Seigneur dans le livre de Ruth au chapitre 1, du premier verset jusqu'au 22e verset. La Bible dit ceci. Du temps de Juge, une famine dans le pays. Un homme de Bethléem. Pardon, papa. Je voulais qu'elle puisse interpréter, parce que je ne veux pas que ça puisse faire deux lectures, vu que le texte est long. Vers per vers misschien. S'il vous plaît, l'Église, essayez vraiment de comprendre la lecture, parce que je vais plus revenir là-dessus. Je vais juste commencer à prendre les chapitres. We zullen dus samen lezen en zodat we Comprenons l'histoire une fois pour toutes, comme ça on va passer. Amen. Je reprends la lecture dans le livre de Ruth au chapitre 1, du premier verset, la Bible dit ceci. Du temps de Juge, lui une famine dans le pays. In de tijd dat Israël door de richters werd geleid, trof er een hongersnood het land. Un homme de Bethléem, de Juda, partit avec sa femme et ses deux fils. Een man uit Bethlehem in Judea week daarom met zijn vrouw en hun twee zonen Pour faire un séjour dans le pays de Moab. om in het land van Moab te vergaren. Le nom de cet homme était Elimelech. Zijn naam was Elimelech Celui de sa femme, Naomi. en van zijn vrouw was Naomi. Et ses deux fils Zijn twee zonen s'appelaient noemden zich Machlon Machlon et Kilion. en Shimron. Il était Ephratien En ze waren uit Ephraïm, de Bethléem, de Juda. Bethlehem, Judea. Arrivant au pays de Moab, Aangekomen in het land van de ils Moaben, fixèrent leur demeure. ze verbleven daar. Elimelech, mari de Naomi, Elimelech, de man van Naomi, mourut. stierf. Elle resta avec ses deux fils. En zij bleef achter met haar twee zonen. Ils prirent deux femmes moabites. Ze trouwden allebei Moabitische vrouwen. L'une de se nommait Oprah De ene heette Orpa et l'autre Ruth. en de andere Ruth. Ils habitèrent là environ 10 ans. Ze woonden daar ongeveer 10 jaar. Machlon et Kilion Machlon en Eklion moururent, stierven beiden. aussi tous les deux. Beiden stierven dan. Et Naomi resta privée de ses deux fils et de son mari. En Naomi bleef helemaal alleen achter. Puis elle se leva, En ze stond recht. elle et ses belles-filles, Zij en haar schoondochters. afin de quitter le pays de Moab. Om het land van de Moabieten te verlaten. Car elle a appris Want zij hoorden au pays de Moab dat in het land van Moab que l'Éternel avait visité son peuple dat de Heer haar volk had gezegend et lui avait donné du pain. en een goede oogst gegeven. Elle sortit du lieu qu'elle habitait, En ze ging uit waar ze woonde, accompagnée de ses deux belles-filles, vergezeld met haar twee schoondochters. et se mit en route En ze gingen op stap pour retourner dans le pays de Juda. om terug naar het land van Judea te gaan. Naomi dit alors Onderweg zei Naomi à ses deux belles-filles, tegen haar schoonzusters, dochters, allez, gaan jullie maar. retournez
retournez chacune à la maison de sa mère. Ga elk terug naar jullie eigen moeder. Que l'Éternel use de bonté envers vous, Mogen de Heer zal jullie belonen, comme vous l'avez fait envers ceux qui sont morts envers moi. zoals jullie het getoond hebben aan mijn zonen. Que l'Éternel vous fasse trouver à chacune du repos dans la maison d'un mari. De Heer zal jullie zegenen met een nieuwe huwelijk. Elle les baisa, Ze kuste hem elle levèrent la voix et pleurèrent. en de twee meisjes barsten in tranen uit. Et lui dirent, En zeiden, non, nee, nous n'irons avec toi vers ton peuple. we willen met jou mee naar uw volk. Naomi dit, Maar Naomi zei, retournez mes filles. het is beter dat jullie teruggaan. Pourquoi viendrez-vous avec moi? Waarom zouden jullie met mij meekomen? Ai-je encore dans le sang de fils pour puisse devenir vos maris? Zal ik immers nog geen zonen meer krijgen met wie jullie zouden kunnen trouwen? Retournez mes filles. Nee, mijn dochters, ga terug naar je ouders. Allez. Ga maar. Je suis trop vieille pour me marier. Ik ben nu te oud om opnieuw te trouwen. Et quand je dirai, En zelfs, j'ai l'espérance, zelfs als ik zou hopen quand cette nuit même je serai avec un mari dat ik zwanger zal vallen et que j'enfanterai des fils, en dat ik zonen zal baren, attendriez-vous pour cela qu'ils aient grandi? zouden jullie wachten om dat te hertrouwen totdat ze oud genoeg zijn? Refuseriez-vous pour cela de vous marier? Zullen jullie daarom weigeren om te hertrouwen? Non, mes filles. Natuurlijk niet, mijn Car kinderen. à cause de vous, Want door jullie je suis dans une grande affliction ben ik in een bittere wijde. de ce que la main de l'Éternel s'est tendue contre moi. Want de hand van de Heer heeft zich tegen mij gekeerd. Chapitre 14. Vers 14. Elles s'élevèrent la voix Opnieuw barstte de vrouwen in tranen uit et pleurèrent encore. en ze huilden nog. Orpa Uiteindelijk baisa Orpa sa belle-mère, kuste haar schoonmoeder van mais haar. Ruth s'attacha à elle. Maar Ruth besloot zich met Naomi mee te gaan. Naomi dit à Ruth, Naomi zei tegen Ruth, voici ta belle-sœur est retournée vers son peuple zie, Orpa gaat terug naar haar volk et vers ses dieux. en haar goden. Retourne comme ta belle-sœur. Ga toch met haar mee. Ruth répondit, Ruth antwoordde, ne me presse pas de te laisser, vraag mij alsjeblieft niet om u te verlaten, de retourner loin de toi. om weg te blijven van jou. Où tu iras, j'irai. Ik wil altijd bij u blijven. Où demeureras, je demeurerai. Uw volk zal mijn volk zijn. Ton peuple sera mon peuple, Uw volk zal mijn volk zijn. et ton Dieu sera mon Dieu. En uw God zal mijn God zijn. Où tu mourras, je mourrai, Ik wil sterven waar jij sterft. et j'y serai enterré. En ik zal begraven worden. Que l'Éternel mettrait dans toute sa rigueur Mogen God mij straffen si toutes ces choses que la mort vient à me séparer de toi. als ik u verlaat voor de dood ons scheidt. Naomi, la voyant décider, Naomi zegt dat Ruth vast besloten was. alla avec elle. En ging gewoon met haar mee. C'est ça, ces instances. Zo gingen ze samen door. Elles firent ensemble le voyage jusqu'à l'arrivée de Bethléem. Ze kwamen samen aan in Bethlehem. Et lorsqu'elles entrèrent dans Bethléem, Wanneer ze de stad inkwam, toute la ville fut émise à cause d'elle. heel de stad was in rep en roer. Et les femmes disaient, En mensen zeiden, mais c'est là Naomi. is dat werkelijk Naomi? Elle leur dit, Maar ze antwoordde, ne m'appelez pas Naomi, noem mij niet Naomi, appelle-moi Mara. noem mij Mara. Car le Tout-Puissant m'a rempli d'amertume. Want de Almachtige heeft mijn leven bitter gemaakt. J'étais dans l'abondance à mon départ, Rijk ben ik weggegaan, et l'Éternel me ramenant le main vide. maar arm heeft de Heer mij laten terugkeren. Pourquoi m'appellerez-vous Naomi, Waarom zouden jullie mij Naomi noemen? après que l'Éternel s'est prononcé contre moi, Terwijl de Heer tegen mij is geweest et que le Tout-Puissant m'a affligé? en mij zoveel ellende heeft aangedaan. Dernier chapitre 22. Ainsi revient du pays de Moab Naomi et sa belle-fille. Hun terugkeer, zo kwamen Naomi en haar schoondochter terug in Moab. Ruth la Moabite. Ruth de Moabite. Elle arrivèrent à Bethléem Ze kwamen aan in Bethlehem au commencement de la moisson des orges. in de tijd van de gerst, dat de gerst werd geoogst. Parole du Seigneur. Het Amen. woord van de Heer. Amen, Église. Alléluia. Bien-aimé, ndenge toza na mokili oyo, Mijn liefdes, als wij hier in de wereld zijn, eza na bato mosusu er zijn sommige mensen, bakangamaka na bango te. Bakangamaka na bango te. je kunt niet met hen blijven vasthangen. Eza
Er zijn ook andere mensen, je kunt niet van hen scheiden. Er is een andere persoon wanneer je zich van scheidt. Alles van jou gaat ook weg. J'aimerais bien que vous puissiez noter le sujet. Ik wil graag dat jullie het onderwerp noteren. Avec qui tu es attaché? Met wie hang je vast? Aan wie hang je vast? Avec qui tu es attaché? Aan wie hang je vast? Nanani okangani. Aan wie hang je vast? Bien aimé, ndenge toza awa toza babiso sur la famille, toza babituma na biso ya la Mijn famille. geliefden, zoals wij hier zijn, wij zijn families en we hebben allemaal onze strijden binnen de families. Mais eza babituma musu biso moko tozala nango toyebaka te tolokotanga me tobiyeba. Er zijn bepaalde strijden die wij doorgaan. We weten zelfs niet van waar het komt, maar we hebben het gewoon mee. Parce que tosimba interdit. Want we hebben iets aangeraakt dat niet mocht. Interdit wana eza na bato mususu to mutu mususu oyo soki osimbi Er zijn sommige mensen of andere mensen, wanneer je die raakt, oluki problème na nzambe. je zoekt een probleem met God. Mutu wana liboso ezali mutu azali na ngolu ya kosala De bolamu. eerste persoon is de persoon die de genade heeft om het goede te doen. Pourquoi nalobi ngolu ya kosala bolamu? Waarom zeg ik het genade om het goede te doen? Parce que kosala bolamu eza ngolu mutu nyonso asala Want het genade doen is, goed doen is een genade hebben. Deuxième personne ezali mutu oyo azali na ngolu ya kozala mwana nelaka. Het tweede is iemand die het genade heeft om het kind zijn vol met beloftes. Mutu azali mwana nelaka. Iemand die een kind van beloftes is. So mutu oyo azali na ngolu na nzambe naloba. Of iemand die de genade heeft van God. Yo koyeba ete. Je zal het niet weten. Comme Bible dit que les voies de l'Éternel sont insondables. Zoals we zeggen, de wegen van God zijn ondringelen. On koyeba ete. Ik wil het niet weten. Tant mosusu yo nafandi pembeni na yo. Misschien is het de persoon die naast jou zit. Tant mosusu mwana ya mobali na yo ozobokola. Misschien is het de kind van jouw man die jou opvoedt. Tant mosusu collègue na yo ya mosala. Misschien een collega van op het werk. Tant mosusu pasteur na yo ya église. Misschien de pastoor van jouw kerk. Okoyeba ete. Je zal het niet weten. Yango lokola les voies de l'Éternel sont insondables bien aimés. Of zoals we zeggen dat de wegen van God, we kunnen ze niet doordringen. Tosala très We attention. moeten heel voorzichtig zijn. Parce que tozo accuser peut-être ba mabota lelo. Misschien we zijn families aan het aanklagen. Malédiction oyo libota na ngeza boise. Oh, deze vloek zit op mijn familie, zo is het. Mais yo zala ingrat et pas yanani. Maar bij wie was je misschien niet dankbaar? Osimba nani. Wie heb je misschien aangeraakt? Moto mosusu ezali moto aza na ngolu ya kobondela na bosolo. Misschien is het iemand die de genade heeft om de waarheid te kunnen zeggen. Yo simbaka bato talaka te nani Maar ozo. jij raakt mensen aan, je kijkt zelfs niet hoe. Ye moko mpa komiyeba na ye te. Die persoon zal het zelf misschien niet weten van zichzelf. Mais lelo tokosala examen wana yo moko ozobitala bisika oleka. Maar vandaag zullen we in onszelf bekijken waar we zijn geweest. Soki ovanda na bango bien to na mosala. Of dat je goed was met hen op het werk. Kosala eloko te. Je hebt iets gedaan. Mais bato basimba yo na mabe basala yo mabe. Maar mensen die jou slecht hebben aangedaan. Soki nasimbi osala examen de conscience otala na nsima. Als je zelfs even bekijkt en naar achter kijkt. On comprendre peut-être que po basimbaka nga na mibaka te. Est-ce que naza mona Misschien omdat zij mij iets hebben aangedaan en ben ik misschien een kind van belofte. C'est pour cela bien aimé, tout ça très attention. Daarom mijn geliefde, we moeten heel voorzichtig zijn. Lelo tosimbi livre ya Ruth. Vandaag hebben we het boek van Ruth bekeken. Ruth tango avandi na oyo ezali belle-mère na ye Naomi. Ruth zat met haar schoonmoeder Naomi. Azalaki ye moko te, azalaki na Orpa. Ze was niet alleen, Orpa was daarbij. Oyo tobengaka mbanda na lingala. Zoals wij zeggen eigenlijk, ja, een rivaal, gaan we het zo zeggen. Orpa mitali alobi naza jeune. En Orpa bekijkt zichzelf en zegt van, Naza na batu nyonso. ik heb alles. Mobali pakufi na ye. Mijn man is al gezongen. Et puis naza na mboka na nga Moab. En ik zit in mijn eigen land. Nakolenga nini nakende na nga mobali mosusu akozwa na ye. Waarom zou ik beden? Laat mij gewoon gaan, ik zal een andere man vinden. Akosali kolela neti aza na mawa. Ze heeft alsof gedaan om te huilen dat ze verdrietig is. Mais na suka nango akei. Maar uiteindelijk is zij weggegaan. Atiki Naomi. Ze heeft Naomi achtergelaten. Atiki Ruth. En Ruth achtergelaten. Mais je crois qu'à ce moment-là, si j'étais à la place de Ruth, Ik denk op dat moment, als ik in de plaats was van Ruth, je crois qu'elle allait agir au la Ruth. ik denk dat ik niet als Ruth ging Parce que notre Dieu est le mari de veuve. we zullen zeggen, onze God is een God van weduwe. Donc, automatiquement, Ruth, Naomi, azalaki na moi faveur en ngolu moko ya nzambe. Het is automatisch, Naomi had eigenlijk de genade van God ergens. Mais Orpa amoni yango te. Maar Orpa heeft het niet gezien. Ruth a comprendre. Ruth begreep. Malgré ezali mboka na ngai te nazali kokende Bethlehem. Zelfs als het niet mijn land is waar ik naartoe nakoka kotika yo te. ik zal jou niet laten. Nalingaki yo mingi okufeli mobali. Ik
heel van jou, je bent Atali. niet gestorven. On va dire bien à maman, oh, En kijk, het was goed met deze man. non, vrouw. ok, akotika la moko mobali azati bana Laat bazati. ik gaan alleen achter, er is geen man, er is geen kinderen. Je crois que par compassion, Ik denk uit medelijden. habite naka mama ne azalaki na. En zij zegt van, ik blijf met haar, want ze was goed. Abosani ke azali kotika mboka na ye Moab. Zij is vergeten dat zij haar land zal moeten achterlaten. Bien aimé, à qui tu t'attaches? Mijn geliefde, bij wie hang je vast? Nanani oyo ozokangama. Bij wie hang je vast? Ruth amonaki mosika. Ruth zag ver. Atali kitoko na ye te. Ze keek niet naar haar Atali schoenen. tai na ye Ze te. keek niet naar haar lengte. Non. Nee. Ayoki kati na ye. Ze hoorde in haarzelf. Ntango mpe azosala yango ayebaki mpe teke moto oyo azolanda aza moto yango. En ze wist niet van, deze persoon dat dit volgens een persoon met Mais alobi na ye bisika yo kokende ngai mpe En nakokende. zei, waar je naartoe gaat, zal ik ook gaan. Bien aimé, Mijn geliefde, mettons-nous à la place de Ruth. we moeten ons even in de plaats van Ruth zetten. Oza jeune, Je bent jong, mobali akufi, je man is mama gestorven, mokili alobi okende. je schoonmoeder zegt, ga maar weg. En plus oza na mboka na yo. En je zit ook nog in je eigen land. Molobi te, En je zegt, nee, ngai ya kolanda yo. ik zal jou volgen. Natiki Moab ezali mboka na Ik ngai. laat Moab dat mijn land Nakende is. Bethlehem eza Ik mboka zal na naar ngai. Bethlehem wat jouw land is. Mais tala bisika nzambe alimonisaki na En Ruth. zie waar God zich heeft getoond Parce bij que Ruth. amonaki kati ya Ruth. Want die zegt in Ruth. Ruth azalaki na considération. Ruth had eigenlijk beschouwing. Considération. Ze had beschouwing. Si tu te telles un peu plus loin, Als we een beetje verder bekijken, si tu te telles un peu plus loin, als we een beetje verder parce que kijken, na yebi te soki tokoki kotanga na Ruth 2, 1, 3, si on peut lire als we kunnen lezen in Ruth 2, Ruth 2, 1 en 3. Ruth 2, de 1 à 3. J'ai la parole du Seigneur. Naomi avait un parent de son mari. C'était un homme puissant et riche de la famille d'Elimelech et qui s'est nommé Boaz. Ruth, la Moabite, dit à Naomi, laisse-moi, je te prie, aller glaner des épis dans le champ de celui aux yeux duquel je trouverai la grâce. Elle répondit, va ma fille. Elle alla glaner dans un champ derrière le moissonneur. Et il se trouva par hasard que la pièce de terre appartenait à Boaz, qui était la famille d'Elimelech. Parole du Seigneur. Amen. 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 Bien aimé, na esika oyo nalingi natalisa yo eloko moko. Bij deze plaats wil ik jullie één ding tonen. Nalingi naloba na yo ke Ruth akangamaki kaka na Naomi te. Ruth heeft zich niet enkel vastgehouden aan Naomi. Ruth alandaki kaka Naomi te. Ze heeft niet enkel gewoon blindelings gevolgd, Kasi asalaki. maar zij heeft gewerkt. Misala. Zij heeft gewerkt. Misala. Gewerkt. Ya Ruth. De werk van Ruth. Abimisi grâce moko particulière oyo ntango mosusu Naomi ayebaki te. Zij heeft een genade naar boven gebracht die Naomi misschien niet kende. nayebi te basali na nzambe soki profession ya Ruth eyebani so elobama nayebi Ik te. weet niet of dat de professie van Ruth werd gezegd of mensen kennen het. Mais akoki koloba naza jeune ngai jeune boye propre nakende vraiment kolokota baepi nakende kolokota baor. Ze kon zeggen, ik ben nu jong, ik ben zo proper, waarom zou ik in velden gaan werken? Ruth amikitisi. Maar Ruth heeft zich genegen gehouden. Epuis na komikitisa wana aza kosenga nzela. En in haar genegenheid, ze vraagt de weg. Akangaki maboko te. Zij heeft haar handen niet Elle a gekruist. travaillé. Zij heeft gewerkt. Bien aimé, ngai nde okati na esika Mijn oyo. geliefde, jij en ik op deze plaats, Tosattache na nzambe. we moeten ons vasthouden aan Ntango God. tozoba tosattache na nzambe. Als we zeggen we houden ons vast aan Awa God, tomona nzambe te. maar we zien God niet. Dieu est représenté par son serviteur. God is voorgesteld door zijn dienaar. Toye kati na esika oyo. We zijn op deze plaats gekomen. Baélectricien bazali. Er zijn elektriciens, Bamédecin er bazali. zijn artsen, Baprofesseur er bazali. zijn professoren. Mais na kati na biso nyonso tozali awa. Maar iedereen hier tussen ons, eza na bangolu moko boye biloko moko toyebi kosala oyo evandi kati na biso. er zijn genades of dingen die wij kunnen doen die in ons zit. Mais sikoyo ntango oyaka na eglize Maar wanneer je naar de kerk komt, tofandi boye we zitten zo, toyebi we zingen, batei er werd gepredikt, mobimi okei. je gaat naar buiten en gaat weg. Quelles sont les traces que tu vas laisser dans ton église, corps de Christ? Welke zijn de tekens die je zal laten in je kerk, de lichaam van Le Christus? jour où tu ne seras plus de ce De monde, dag dat je niet meer van deze wereld zal zijn. l'église corps de Christ est kolobanini. Wat zal de kerk van lichaam van Christus zeggen? Est-ce que vous regardez ça où il vit, maman où il vit kapayemba? We zal niet zeggen van, mama, we vinden enkel omdat zij zong. Et que vous regardez de kopoye kaka po ateaka. Of zij zeggen, deze broer of zuster gewoon omdat hij predikt. Non, laisse-moi te dire que Dorcas
basekisi kwaza koyemba. Dus ik zie nergens dat hij werd verrezen omdat zij zong. Basekisaki ete no kwaza koteya. Zij werd niet verrezen omdat zij gepredikt. Mais elle a été ressuscitée Maar zij werd verrezen pour ce bienfait, voor haar goede pour les daden. grâces qu'elle a laissées. Voor de daden dat zij heeft Bato achtergelaten. ya saelaki bolamu. De mensen waar ze het goede voor heeft gedaan. Ze konden het. Basendima na Nzambe. Ze vroegen het genade van Asekwa. God. Dat zij wakker werd. Donc pas à c'est quoi. En Dorcas verrees. Bien aimé maintenant to zaka tensiba. Mijn geliefden, we zijn hier op deze Ala plaats. kati na yo. Kijk in uzelf. Ko nini evandi kati no yo zo bimisa. Wat zit in jou dat jij niet moet L'église hebben? a besoin de nous. De kerk heeft ons Le nodig. pasteur tout le temps il est là en train de De parler. pastoor is daar elke keer aan het spreken. Peut-être que je suis pasteur na bomoto. Misschien zie je de pastoor als een mens. Quand on se sazali Naomi a dit na yo. Misschien is hij de Naomi van Quand jouw on se leven. sazali Naomi a dit na yo. Misschien is hij de Naomi van jouw leven. Boaz la vie de ko za la wa ezali guérison et loko zo. De Boaz in uw leven kan misschien Mais tant que to kangaki na Naomi te. Maar wanneer je niet met Naomi vasthoudt, Ko tanga na Naomi na zo ko kami na Nzambe. het betekent je houdt je vast aan Parce que God. moto kami na Nzambe. Dat iemand die vasthangt aan God, Asa na obéissance na moto azo conduire hij yo. heeft gehoorzaamd op Parce que wat God je leidt. quand on vient d'être le fait que yo zo mo na Nzambe. Je kan niet zeggen, maar ik ben een kind van God. Mais on se obéir moto azo représenter Maar jij gehoorzaamt niet de persoon die God Mais nini tegenwoordigt. eza kati na yo zo bimisa te. Wat zit in jou die jij niet wilt tonen? Pour la première fois quand je suis venu en Europe, De eerste keer toen ik in Europa aankwam, je suis allé à l'église esika papa amona abalaki ngesa nazali kosambela. maar we zijn naar de kerk gegaan waar de pastoor mij heeft À part tout ce que j'ai appris dans ma vie, Maar alles wat ik heb geleerd van in mijn leven, la première des choses, j'ai dit Seigneur, de eerste ding dat ik zei, Heer, je vais embellir l'église. ik wil de kerk mooi maken. Nathalie n'a pas classé. Ik heb daar nooit voor Nathalie gestudeerd. va classe Moussousou. Ik heb andere studies gedaan. Mais coupe et couture, Maar het naaien, modélisme, het modelleren, kobongisa, het mooi maken, eza eloko nalingaki naza kokana na kosala yango na het is iets dat ik zo graag wilde doen. mais libote elingaki te. Maar het ging niet. emonaki yango mosala moko ya bazoba. Ze zagen het niet als een Mais werk. lokola atalelaki yango classe, Omdat ik er niet voor had donc gestudeerd. ezalaki une grâce cachée en moi. Het was een genade die verstopt was in mij. ntango nakomi na esika En toen ik op een plaats kwam, miso nanga nakomi kotala nasala nini. en ik begon te kijken, wat moet ik doen? Wat kan ik doen? Et qu'est-ce que j'ai fait? nakatali ya mosala na nzambe. Ik kwam de man aan God tegen. Merci papa, j'ai pas encore d'argent na usala mosala. Ik zei, ik heb nog geen geld, ik werk nog niet. Mais pesa communiquer na église, baso baboye, baso baboye, baso Maar baboye. kun je even mededeling geven, de kind dat Je veux faire dit ça, en dit ça, en dit. ça. Ik wil dat en dat en dat doen. Bien aimé, je l'ai fait. Mijn geliefde, ik heb het gedaan. Et j'ai béni le Seigneur le jour de mon mariage. En ik zegende de Heer de dag van Moi-même, mijn j'avais trouw. même oublié. Ik had het zelf vergeten. Et j'ai vu mon pasteur témoigner. En ik zie mijn pastoor J'avais getuigen. chaud au cœur. Het heeft mij heel warm gegeven in mijn Et hart. je crois que c'est pour cela que j'étais béni. En ik denk, daarom was ik ook gezegend. Parce que Nathalie m'a dit à Naomi. Want ik ging vast aan Naomi. Et Naomi a pas molli ngai. En Naomi heeft mij gezegend. Nakutani na Boaz na En ngai. ik kwam met Boaz Je tegen. suis bien aimé. Zoals mijn geliefde, Nalinga le balo lisolo moko. Oyo lisolo ik moko. wil jou iets zeggen van ons hier. Maman Bernadette. Maman Moi j'ai Bernadette. été arnaquée. Là-bas, nakanga bolingo. Ik werd Bien aimé, pour ça la nzuku zuna makamusu ya konzambe. je moet echt heel wakker geloven. Je zoekt iets. J'étais encore jeune. Ik was nog jong. J'étais en train de répéter chez un frère. Ik was aan te oefenen bij een broeder. Sans savoir qu'il était l'oncle de papa Augustin. Zonder te weten dat hij eigenlijk de onkel was van papa Et Augustin. à chaque fois le frère là, je vais dire au frère Augustin pour bien relater l'histoire. Ik zou zeggen, papa Augustin had gezegd. Des fois il venait, je voyais le faire passer et nous on était là en train de répéter Ik pour, kwam langs en ik zei voilà, niet langs, maar we waren gewoon aan het oefenen. pour enregistrer au studio. Om te kunnen opnemen in de studio. Or, le frère était déjà passé chez son oncle pour, pour parler de moi. Maar de broeder was al naar zijn Voilà. onkel gegaan om te spreken. Est-ce que la sœur est bien, tout et tout. Is die zuster goed en al en dit dat. Et donc la fait attention, elle est très difficile. Faut En faire de très onkel attention. zei, pas op, want zij is heel moeilijk. Pourquoi elle va bénéficier à l'Ikabona parce que quand même oncle. À quoi Waarom wil hij dat er iets, hij heeft zich vastgehouden aan zijn Voilà. onkel. Tu as quand même oncle, oh, la reçoit, et là, au moins, madame. Als ik met mijn onkel vast blijf, ga ik daar iets goed van houden. Et qu'est-ce qu'il a fait? Wat heeft hij daar gedaan? Aïe, à Monique, ah, c'est en moi, il a envoyé, madame Aïemba. Hij zegt, je ziet deze zuster houdt van zingen, dus die zingt. Maman, bien, elle a fait répéter aussi. Ik zou zeggen, als ze gedaan hadden met de repetitie, Frère Augustin a fait guitare, naïe. hij ging zijn gitaar pakken, Ils sont passés les guitaristes, c'était. maar hij was geen gitarist. Et donc, il sait que là, ma marcasse. Hij zegt van, omdat het moeilijk Dans is. l'église, la maman, il faut la partition pour avoir un wana.
Nagamo. Aïe, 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 aïe. Ça y est. C'est aussi une répétition. En als we gedaan hebben met de repetitie, Ah, mais plus la moche que c'est une répétition, ça va motivation au bête. wat is de motivatie om gitaar te Comment on a spelen? vu mon réseau bien dans la pousse à Je ziet die jongen die trekt mij naar hem toe. Pourquoi il bosse là c'est moi ni. De eerste dag ik denk, Il peut tout à l'heure ik kijk zelfs iemand zijn hoofd laten doen. Ik denk, ah, deze broeder, ik ga een beetje dichter komen. Ik kom dichter en begin dat liedje te spelen. En ik begin ook. On a ce qu'on y est. Azanzambe na bomo inangai. Azanzambe na bomo inayo. Azanzambe yali botananga. Azanzambe akumama naye. Nze bomo ya bona kompozaki. Dat was het liedje dat ik had gehoord. Dan mevrouw bij die dimanche wel in een ding na siko. Ik was al weg. Na mi moninga die op perso to stadi couple donc. En ik zeg maar, als ik met deze broeder in de koppel zit, zeg maar deze broer. Ouais, Michel, raison pour laquelle la MC Bino. Daarom zeg ik jullie. Daarom zet ik het altijd iets gelaten. Les jours, je me suis rendu dans une église pour chanter. De tijd dat ik zijn kerk kwam te zingen. Non, boudé. Ik zie dat hij een beetje aan het bouderen is. Oh, dat is pembeni. Die zet hem gewoon opzij. Mais avec la peine, il va chercher. Maar zie maar, hij speelt toch gewoon, waarom zit hij hem opzij? Maar hij kan gewoon niet spelen. Dat is nou dat oui. En ik had al ja gezegd. Dat is nou l'image. Ik had al ja gezegd. Dat is gewoon zo'n gitaar. Daarom had hij de gitaar pakt. Jij zet al verliefd. Dus ik kan niet meer naar achter gaan. En tijdens dat je gitaar pakt, zie je niet dat je lawaai maakt. God is zeker. Voilà un peu les exemples pareils. Dit zijn een beetje voorbeelden. Enseigne-moi stratégie na Hij heeft een erg strategie gedaan. En tout cas, elle servit biso de leçon bien aimée. Dat het eigenlijk een les moet zijn voor ons. Tout comme moi, je commence à l'église. We moeten iets vinden te doen in de kerk. De gaven die je hebt die je niet gebruikt. Die gaven. Bien aimé. Mijn geliefde. L'église, c'est le corps. En plus, le nom de l'église, c'est le corps de Christ. De naam van de kerk is zelf het lichaam van Christus. Le bon comment on peut recevoir l'unité. De één hand kan niet heel uw lichaam wassen. En ieder van ons moet in zichzelf bekijken. Wat kan ik doen? Moi, des fois, ça me fait très mal quand je vois l'homme de Dieu parler. Soms het doet mij pijn als ik hoor de man van God spreken en spreken. Là, j'ai intitulé le sujet Ik heb het thema gegeven met aan wie hang je vast. Mais mingi bazokangamana bakute. Là, ça me écoute, à une église. Er zijn veel mensen die hangen zelfs niet aan mensen. Mais il y a die komt misschien met zijn goederen of zijn rijkdom. Die houdt zich vast aan zijn rijkdom. Bien aimé, laisse-moi te dire. Mijn geliefde, laat me eens zeggen. J'ai assisté ma maman. Ik heb mijn moeder ondersteund. J'ai assisté ma grande sœur. Ik heb mijn grote zus ondersteund. Et je me suis dit. En ik zei tegen mezelf. Servir le Seigneur pour moi. God dienen voor mij. Je peux dire pas un privilège, mais ça devient maintenant une priorité en fait. Het wordt eigenlijk een prioriteit voor mij. Ma maman m'a laissé comme héritage. Mijn moeder heeft mij als erfenis achtergelaten. Jésus Christ. Jezus Christus. Ma sœur, depuis le bas âge, m'a laissé comme héritage. Mijn zus als erfenis heeft ze mij achtergelaten. Jésus Christ. Jezus Christus. Lorsque ma maman est venue ici en Europe, elle était malade. Toen mijn moeder hier in Europa kwam, was ze ziek. À chaque fois j'étais avec elle. Elke keer was ik met haar. Quand maman me parlait que de Jésus. Wat mij verbaasde, ze sprak enkel over Jezus. Hang u vast aan Jezus, hang u vast aan Jezus. Nulle part, maman heeft singai. Nergens heeft mama mij gezegd. Weet je, in mijn kamer, ik heb iets achtergelaten. Weet je, in mijn valise zitten deze dit en dit. Seulement de Jésus Christ. Zij sprak enkel over Jezus Christus. Et lorsque je me suis rendu à Kinshasa. En toen ik naar Kinshasa ging. Ma famille à maman est babibisa biloko maman. En de familie van mama waren hier zijn de brief van mama. Wow. Je me suis dit mais
comment il n'a pas eu tous ces temps pour me dire qu'elle avait tout ça? Waarom? Ik zeg tegen mezelf, ze heeft de hele tijd gezegd dat ze dit allemaal had. Ze heeft mij nooit gezegd van ik heb juwelen achtergelaten of geld achtergelaten. Seulement Jésus-Christ. Ze zei enkel Jezus Christus. Mais j'ai vu ma famille la super valise à mener Ik zie grote valise met superwaxen. Ils ont sorti un sac de maman. Ze kwamen met een zak van mama. Avec je vois une affaire de 3000 quelques euros en euros. Ik denk iets van 3000 euro. J'étais en train de pleurer. Ik was aan het huilen. Les gens n'ont pas compris et la biloko bazozo. Mensen dachten dat ik aan het huilen was om te grief dat er was. Mais je me suis dit, cette maman m'a enseigné en fait. Ik zeg, deze vrouw heeft mij geleerd. Ze had dit allemaal. Et le la joie de vandaag heb ik deze jurk aan. Je me suis dit, ik weet niet, de dag dat ik er niet meer zal zijn, wie zal het naar boven brengen? Je voyais des gens qui soulevaient le pain, le bijou de ma maman. Ik zag mensen juwelen en kleren naar boven brengen van mijn moeder. Ils sont venus du village. Ze kwamen van de dorpen. Peut-être maman n'a pas été baroté. Misschien kende mijn moeder hen zelfs. Mijn geliefde had u niet vast aan de dingen van de wereld. Ik was alles van de wereld beu en alles wat er rondom was. Et j'ai dit à mes frères, mais pourquoi ils prennent tout ça? Parce que maman nous disait que... Meneer, ze dit allemaal wat mama zei. Elle disait, le jour où elle sera plus dans ce monde, on va tout prendre. En ze zegt, de dag dat ik er niet meer zal zijn, kunnen we alles pakken. Toutes ces affaires, c'est pour ses filles. Alles was voor haar dochters. En fait, j'avais du mal à accepter. Ik had het moeilijk om te aanvaarden dat die mensen nemen. Les tricots comme tricot à maman Bernadette. Zo van die truien zoals mama Bernadette aan. En ik doe dat zo aan en ik wat hoe doe je dat aan? Hoe doe je dat aan? C'est à nous d'expliquer, c'est pour le froid, voilà. En wij zeggen, we leggen uit, nee, we aandoen voor de kou. En ik zeg, je mag het niet zeggen. Tu n'as pas le droit. Je mag dat niet zeggen. En je zegt, deze keer dat juist voor mama heeft gekocht. Je ziet iemand van de trop, die pakt dat mee. We moeten ons vasthouden. We moeten ons vasthouden. We moeten vergeten wie we zijn. Als we onszelf vergeten, we zullen iets achterlaten. Sur la terre des humains, op de aarde nous allons laisser les traces. We zullen iets achterlaten. Als wij ons einde laten à l'église corps de Christ, in de kerk lichaam van Christus, we zullen iets achterlaten. Sur la terre des humains, moi je suis qu'une passagère. Souvent je me demande si j'ai bien vécu parmi les hommes. Alléluia. Si je suis fidèle à la mission que Dieu m'a confiée, que mon roi m'a confiée. Sur la terre des humains, moi je ne suis qu'une passagère. Souvent je me demande si j'ai bien vécu parmi les hommes. Alléluia. Si je suis fidèle à la mission que Dieu m'a confiée, que mon roi m'a confiée. Oui, le jour de mon départ, quelles sont les traces que je vais laisser? Oui, le jour où je vais mourir, qu'est-ce que les hommes diront de moi? Quelles sont les traces que je vais laisser sur la terre des humains? Oui, le jour où je vais mourir, qu'est-ce que l'Église dira de moi? Quelles sont les traces que je vais laisser à l'Église corps de Christ? Oui, le jour de mon départ, qu'est-ce que les hommes diront de moi? Quelles sont les traces que je vais laisser à l'Église corps de Christ? Bien-aimé, ça dit sans doute notre traversée, nous donnons ça à Zambie. Je moet uw lichaam gebruiken voor God. Wij zoals wij hier zijn, we moeten niet vieren of dingen dienen, want we hebben enkel maar God. Bekijk uzelf. Met wie heb je niet goed gezeten? Misschien de lijden die je niet doormaakt. Je hebt een kind van belofte aangeraakt. Waar Orpa naartoe ging. Orpa waar hij naartoe ging. Ik denk toen dat zij hoorde dat de vrouw werd van een hoogdienaar. Zij heeft nagedacht. Ce qui m'a encore fait du bien, bien aimé, quand on dit
Geeft u dan lees het boek van Ruth. On retrouve une obéissance na kati. Je zal erin gehoorzaamheid Ruth vinden. ntango akutani na Boaz. Ook Ruth toen dat zij Boaz tegenkwam. Akokaki naye kolobaka nakutani na kati na mobali. Zij kon zeggen, maar ik heb al een man ontmoet. nasundola belle mère onaki. Laat me deze schoonmoeder achterlaten. Mais azali koya kopesa ye bacompte rendu. Maar ze kwam altijd terug zeggen wat er gebeurde. Kaka lelo nakendaki na bilanga boye. Zie, ik was naar deze veld toegegaan. nakutani na mutu boye. Ik ben deze persoon Et la tegengekomen. question que je me suis posée, Maar de vraag die ik mezelf stelde, pourquoi ntango bazalaki na Moab? waarom toen ze in Moab waren? Naomi abisaki Ruth teke bolandanga mpo na linie ya mobali na ngai. Hij heeft Moab met Naomi gezegd, volg mij, want in de nakomelingen van mijn man, Barish bazali. er zitten rijke mensen tussen. yango nalobi okoyeba ye te avandaki Daarom, je zal het niet weten, zij was stil. Orpa kei Orpa ging weg et Ruth alandi. en Ruth ging met lokola haar. akangamaki na moto azalaki na ngolu na nzambe. Omdat zij vast samen zat met de persoon die het genade had van God. abénéficie na grâce wana. Zij heeft deze genade ook Mais meegekregen. eloko asatandaki te. Aan iets dat zij niet had verwacht. kaka mpo akangamaki na Naomi. Omdat zij zich gewoon vasthield aan Elle était Naomi. obéissante. Zij was gehoorzaam. Malgré akutani na Boaz. Zij kwam Boaz tegen. alobi te nakotika Naomi sikoyo Hij te. zegt van nee, ik laat Naomi niet nu achter. nakutani nanga na Boaz. Ik ben Boaz Mais tegengekomen. Naomi était très importante, pourquoi? Pour l'orienter en fait. Naomi was heel belangrijk om haar te kunnen oriënteren. Soki otangi livre ya Ruth mobimbo komona ye. Als je in het boek van Ruth volledig leest, zal je zien Naomi azalaki dat lokola coach na ye. Naomi was als een coach voor haar. moto oyo omoni asololi na ye wana. De persoon waarmee je hebt gesproken daar. azali parent azali linie ya mobali na Hij is een parent, hij is eigenlijk een familie van mijn man. akandi soki koinforme Ruth. Zij begint nu Ruth te informeren. Pourquoi informer Ruth? Parce que Ruth s'est attachée à Naomi. Waarom heeft hij Ruth geïnformeerd? Omdat zij zich vasthield aan Naomi. Elle était obéissante. Zij was gehoorzaam. Bien aimé, tous sont obéissants. Mijn geliefde, we moeten gehoorzaam awa zijn. tokomona tolobela Ruth. Hier spreken wij over Mais Ruth. l'église awa ntango Maar tokomaki hier in église awa de kerk, als wij hier zitten, kotambola na biso ezali ndenge nini? hoe stappen wij? Hoe gaan wij te werk? kotambola na biso ezali ndenge nini? Hoe gaan wij te werk? Moi, j'aimerais bien les jours, je ne serai plus de ce monde. Ik wil graag de dag dat ik niet meer van deze wereld ben. C'est pour cela que si on a posé une église, ça va pas. Non, nous, quelqu'un au sala, on a ça. Daarom als ik hier binnenkom, dan zeg ik, wat kan ik Non, hier bon, doen? il s'aboye. Wat kan ik hier mooi Parce que moi, maken? je ne vois pas le pasteur. Want ik zie niet ik zie de pastoor. Je vois l'œuvre de Dieu. Ik zie het werk van God. Soki nasali mosala ya Nzambe malamu. Als ik het werk van God goed doe, Nzambe wana kokosa na ngai te. deze God zal mij niet Non, vergeten. c'est pas l'œuvre du pasteur. Het is niet het werk van de pastoor. Soki osimbi mosala na Nzambe Als malamu. jij het werk van God goed neemt, okosimba yango ndenge na kati ya obéissance. je zal het doen in de Na gehoorzaamheid. kati ya considération. In beschouwing. Je zal het beschouwen. Est-ce que nous considérons tous que les alliés programme et l'église Beschouwen wij eigenlijk de programma's van de kerken al? Tout ça, faites attention, bien aimé. We moeten echt oppassen, mijn Je suis geliefden. presque à la fin. Ik ben bijna op het einde. Que le Saint-Esprit nous aide. Mogen de Heilige Geest ons helpen. Toza pamba biso bato ya mokili. Wij zijn echt niet wij de mensen van de wereld. J'ai assisté ma maman. Ik heb mijn moeder Des fois, quand tu begeleid. respires, tu es en bonne santé. Wanneer je ademt, je bent in goede gezondheid. Parce que moi, je vois qui est acquis en fait. Jij denkt dat het leven van jou is. Mais des fois, quand j'ai assisté ma maman, je trouve n'a pas mes athées. Want soms ben ik bij mijn mama en ze kon geen adem Faut halen. battre bonbon, battre masque. Ze moest een zuurstofmasker op inderdaad. Des fois, quand je me réveille, je fais En soms als ik wakker word en ik doe, na beni pema. ik heb adem. Et j'ai dit, loko maman n'a pas osé mango. Ik zeg wat mijn mama niet had. Elle était assistée. Zij werd ondersteund. Fallait loko moi ils allaient on a peu Er moest iets daar staan zodat zij kon ademen. C'est comme kokita, comme paniqué. Als de zuurstof naar beneden ging, we waren allemaal gepanikeerd. Mais les jours où le Seigneur avait décidé que tu t'allibais là. Maar de dag dat God zei, want het is gedaan. Et ça, c'est pour toi, qui permet l'idée, il fallait marcher. Het is niet omdat wij dicht bij haar waren dat het naar boven C'était la kwam. décision de Het l'Éternel. was de beslissing van de Heer. Bien aimé, il y en a toza banane. Mijn geliefde, jij en ik, wie zijn we? Pour comme la bisoté. Dat het ons niet zou overkomen. Kanisa ka toza na molekinzela. Betekent gewoon, we zijn gewoon mensen die doorgaan zijn. Nyonso oza nango. Alles wat je hebt, Bana oza na bango. de kinderen die je hebt, Musala oza nango. het werk die je hebt, Bilamba oza nango. de kleren die je hebt, Mutuku oza nango. de auto die je Nzambe hebt. adeficide yo kaka. God heeft het jou eigenlijk geleend. Mokolo kokufa. De dag dat je zal sterven, Lolendo ozosala. de vierheid die je hebt, de erde dat je hebt, Bato bakosokola yo. mensen zullen jou wassen. Dieu est tellement bon. God is zo goed. J'ai été enseigné beaucoup à la mort de mon père, à la mort de ma maman. Ik heb zoveel geleerd aan de dood van mijn moeder en mijn vader. Naza moto na kosa lolendo te. Ik ben niet iemand die te fier moet zijn.
Et à chaque fois, bien aimé, En elke keer, mijn geliefde, pour on louper, pour les alliés Naomi a dit Nayote. om niet mis te gaan de Naomi van jouw leven. Donc on se retrouve normalement, on dit mais Naoyeba, parce que le Bible Naoyeba. Maar hoe zou ik die kennen? Want je zegt dat je soms niet weet wie het is. Et en fait, le Bible de l'Obi, il a dit comme on y a sorti un temps de Liboso. Daarom de Bijbel zegt in alles zit God eerst. Quand il dit le jeu pour l'anda pour Nayo. Je wil iemand in je huis laten logeren. Mais avant qu'on a vu ça sur ton salaire. We hebben die fouten allemaal gedaan. On a vu dans la Bible, le Bible dit on a dit aimons-nous les uns les autres. De Bijbel zegt houdt van één ieder. Van Oui, ma soeur, elkaar. viens chez moi, viens à la Hij maison. zegt, mijn zuster, kom maar bij mij thuis, kom bij mij thuis. Après ce que Yindi, En als het erg wordt, faut te rendre compte que ah, en jij bent gekeken, nee, dat was niet, ik heb niet de wil van God gedaan. mais mon tenir sera ça comme ça mais Liboso. Maar iedere persoon die God is, On dit on loger Moutou. jij wil iemand laten Mais il logeren. reçoit quelques minutes en retour la volonté à Zambie. Neem zelfs enkele minuten en vraag de wil van God. On dit quoi ça mon là mon boye. Jij wil iets goed doen, Soit un propos de la neem Zambie. de tijd om te bieden Et ça la bola moi. en doe dan het goede. Ok, bah moi déjà lui mais la soeur la m'appelle Zoya. En jij kunt zeggen, als je iets zegt komen, Là attends monter ma pote mon sou doit ça dans Ngolu. misschien moet ik mijn hart vasthouden, misschien die persoon in genade. Et puis de l'obi. De Bijbel zegt, Ma là kokoya, ma pe kokoya. het slechte kan komen, Mais à la télé ma pe ko la nzela na yende ma be ko. maar wees vervloekt degene die deze lijden brengt. Ça va pas moto ya ko éviter ba problème. Wees de persoon die problemen vermijdt. Comment dit kambu? Je ziet iets, Bimano yuma. laat gewoon Je zeggen, ne dat pas kijk la gewoon comme aan. Zo ben ik. comme ça. Zo ben ik. Oui. Na ça va pas parce que je Zo suis ben des ik. Is dat meteen in? na so na mutu na éviter so ka mwana ni laka. Als je met deze persoon ruzie Na hebt, éviter so ka mwana na nzambe na bosolo. of dat hij God aanbiedt of niet, Qu'est-ce que je dois faire? wat moet ik dan doen? Je m'éloigne. Ik hou mezelf weg. Na donc na éviter en fait. Ik zal die gewoon vermijden. Ce qui na ça na ndaku na ye. Als ik in zijn huis ben, Na longwe na propriété na tiki problème. en ik vermijd en ik ga zonder problemen weg. Oh, asali nga bolamu. Want die heeft mij goed gedaan. La main qui donne a toujours été supérieure. De hand die geeft is altijd groter Na geweest. ko blessé yote. Ik kan die niet vinden. Na musala, Op het werk, na église, in de kerk. je ne sais pas, on fréquente pas, na éviter partout aux Ik alliés. weet niet met wie je omgaat, waar je bent. Bondela kan Nzambe avant osala bolamu. Bied tot God voordat je het goede wilt doen. Bondela kan Nzambe avant oyamba mutu. Bied tot God voordat je iemand ontvangt. Bondela kan Nzambe bien aimé. Bied tot God, mijn Même dans geliefde. les églises. Zelfs in de kerken. On dit qu'une église, moko bolobi na bando sabe une église. Je Bondela wil in de Nzambe. kerk gaan, bied tot God toe. A révélé aux églises aux autres qu'il est. Est-ce que le Seigneur, c'est ça qui est là? De kerk waar je naartoe gaat, God, ben jij daar? Est-ce que avant qu'on te soit ça en ligne, prière en ligne. Dat wil zeggen het gebed online. La prière en ligne, il y a l'église pour limiter. Het gebed online van de kerken die je On a hebt. beaucoup, appelé ce comme l'église d'un Christ vainqueur. Je geeft jou de naam van de kerk. Mais à l'église, c'est vraiment vite, parce que dans 12 heures, ton mot à culte. Het is echt van ja, we gaan om 12 uur hebben we een dienst. Puis ce culte, on sort des guerres, ceux qui sortent des guerres, et bien dans 12 heures, on se dans 18 heures, Het gebed begint om 12 on se uur. dans vers 2 heures. Om 6 uur en om 5 uur. Mais culte, il y a ligne, il y a église, oh, hier, je sais, là-dedans, mais on s'en compte à la face. Maar de dienst waar het hij zelf zit in de kerk, gaat ze er niet naartoe. Et c'est que le babatulini, ça n'a pas Je moet weten met wie dat jij samen Babatulini, oh, bent. ils ont attaché dans Bango. Met wie dat jij moet vasthangen. Bien évidemment, moi j'ai fait des montages. Mijn geliefde, ik doe een montage. Ma culte mingi, oh, bon, on a quand même, à 12 heures et à 18 heures. Diensten die je ziet begint om 12 uur. Ce sont que des montages. Het zijn enkel gewoon opnames. N'est-ce pas, on a une photo, et papa, et un pasteur Nathier. Ik neem de foto van de pasteur. Nazim, na Bamiwana. En ik zet woorden Regarde le daarop. Seigneur, Jésus-Christ, Jij bent Seigneur, God, Alléluia, Jij bent God, prions, Alléluia, laten we Alléluia. bidden. Et j'ai dans une musique de fond, on a dit, En ik zet een liedje erachter. vous pensez que la personne est avec vous? Non. Jullie denken dat de persoon is daar met jullie? Nee. Il a juste programmé. Hij heeft het gewoon opgenomen. Peut-être en ce moment, là, dans un restaurant, je viens de Misschien op dat moment is hij gewoon thuis. Puis on photo, En jullie zijn daar nu aan het bidden. Voilà, bien aimé. Tout ça, la très attention. We moeten echt oppassen. S'il vous plaît, surtout à l'église du Seigneur ici. Zeker hier in de kerk van Christus van ons. Luka ngolu ko yonza bachaka tinao bimisa te. Zoek de gave die God in jou heeft gezet en haal het naar Luka ni boven. ko koki kosala. Zoek wat je kan doen. Luka parce que na évité ni les zakati na yo. Want ik weet niet wat in jou Moi aussi de is. mon côté, nazo luka pe ni ko na koki En ik kosala. ook aan mijn kant, ik zoek wat ik kan À doen. part kotonga,
het opbouwen. nazoluka nini ope nakoki kosala mpo nalingi namarke mokili na natika mokili eloba En ik wil iets zoeken dat ik kan doen. Want ik natika weet dat trace dans l'église corps de ik Christ. iets kan laten in de kerk. Les jours je ne serai plus de ce De monde. tijd dat ik niet meer op deze wereld zal zijn. bakatanga na koyemba Zullen zij gewoon aan mij denken door het te zingen. kaka na koteya Enkel door het prediken. ebongo nzoto nzambe apesaki nga ataki eloko moko te kasi En na in wana de lichaam kosala na kati ya biso. is er niets dat God in mij heeft gezet om de kerk te kunnen dienen. Que Dieu vous bénisse. Mogen God jullie zegenen. Juste un peu.